Oh man, ik heb al lang niet meer een stopstart gehad. Ja, kom volgende week, Dennis. Nou, dan gaan we, jongens. Je kan geen vaste start hebben in deze game, toch? Nee. Succes, jongens. Succes. Hey, ik ga achteruit. Hè? Wat is dit nou? Ik wel even met de zwaardere fuel load. Echt. Zullen we even iets eerder remmen? Mooie auto hoor, Robba. Mooi hè? Damn! Lekker paas. Wat gebeurde er bij jou met de start dan, Robba? Je stond stil, ja? Ja. Het klonk alsof hij het uit ging leggen, maar nu wegvalt. Hij straalt. Oh, jullie hoorden het niet? Nee. Dat was ongeveer net zoals je start. Nu hoor ik jou ook niet. Kan iemand mij vertellen waarom ik niet mee kan doen? Ik heb geen idee. Kwalificatie gedaan, race start zonder mij. Serieus? Oh. Zeker met de bandenwisselen bezig geweest voor de starter. Nee, ik... Nee. Oh, dat heb ik wel eens gehad vroeger. Ja, maar is het ook niet zo dat je jezelf wel hebt ingeschreven? Ik bedoel, je kan wel naar track gaan, alleen je moet jezelf wel... Ja, als je het niet hebt ingeschreven... Gaan. Ja, ik wou net zeggen, dat vinkje is heel erg belangrijk. Dat vinkje. Dat vinkje... Ik heb het vinkje aanstaan. Meedoen staat er. Ja, ik durf het je nu niet te zeggen, man. Nou... Jij PlayStation. Ja, deze game heeft vaak genoeg ook nog bugs gehad, hoor, toen we aan het spelen waren. Dan kan je helemaal niet meer meedoen. Oké. Okay. Nou, dat was hem, jongens. Ja, jammer, man. Gezelligheid. Ja, hele fijne avond nog. Fijne avond. Sorry voor de problemen. Dat was kort, maar krachtig. Tot volgende week. Ja, tot volgende week, man. Tot over 2 weken. Oh, 2 weken. Ja, ook goed. Ja, om de week heb ik mijn zoontje en dan kan ik niet spelen. Ah, snap ik. En de andere week heb ik problemen met het spel dat ik meedoe aan een race, dus kan ik ook niet spelen. Dus druk mannetje. Nou ja, dan zien we het nog wel op het veld, denk ik, toch? Hoe het is.
geen fout, Alvest. Meestal zitten onze races op ongeveer een uur. En dat is in dit geval 30 rondes. Pas op, KJJ, kom rechts langs. Ja, kut. Ik zag het, ja, goed man. Hey. Wat gebeurde? Te laat gerend of? Nou man, ik haat die bocht echt. Die? Oh, ik vind die heel nice juist. Voor mij, het is echt bocht 1 wat ik haat man. Er zijn ook eigenlijk niet echt bochten die ik heel fijn vind. Geweest. Ik wou niet een hele shit. Bocht 1 echt al zo vaak gespind? Ja, ik vind die bocht na. Mijn banden beginnen nu ook al gewoon minder goed te rijden, man. Ja, dat is normaal. Daarom vond ik het ook zo knap dat jij vorige keer gewoon met 80% rood gewoon... Ja, niet overdrijf, 70 denk ik. Maar ja, het is heel voorzichtig rijden, man. Daar kan je wel echt veel winst mee behalen, hoor, later. Als je een beetje rustig aan doet met de bandjes. Ja, hoor. Ik zat wel behoorlijk consistent, hoor. Misschien komen we wel weer terug, Koos. Wie weet. Oh, vast wel. Ja, ik bedoel, je hebt een goed tempo. Ja, niet meer op deze banden, man. Ja, je hebt ze nu wel verneukt natuurlijk door de grind te gaan. Ja, man. Ja, eigenlijk pitten. Ik zou het nog niet doen, man. Ja, tenzij je toch al voor 2 stoppen gaat, dan maakt het niet zo heel veel meer uit. Dan zou ik nu inderdaad gaan. Ja, gaat weer voor 1 stop? Ik weet nog niet. Kijk even hoe de bandjes het houden hier en op hoe lean ik kan rijden zonder in gevaar te komen. Nog steeds een penalty, man. Gaat er niet meer automatisch vanaf, net als bij Spa. Bij Spa had je die laatste bocht bijvoorbeeld, dat die automatische penalty op de band. Hij doet het niet automatisch eraf. Dat betekent dat je gewoon langzaam door die bocht gaat. Dan denkt hij dat je tijd inlevert. Jezus. Ja. Ja, was er hier ook niet zo'n bepaald gedeelte dat je dan opeens zo afgeremd wordt omdat heb je geen... de penalty zet? Nou, ik heb hem op weak staan. Dus daarom zei ik ook vorige week van je moet hem gewoon zelf even inleveren voor het einde van Camel Straight. Ja, oké. Okay. Dat dit automatisch doet, is alleen in die sportmodus. Ah, tuurlijk. Ja, oké.
Maar ik neem aan dat ze dan toch ook gewoon iets langer gaan doen over het pitten. Dat het daar dan gewoon automatisch eraf gehaald wordt. Of dat is niet zo in deze game. Nee. Het simpelste is gewoon om je penalty in te leveren is door gewoon van je gas af te gaan of zo. Juist, vecht daar maar jongens, vecht daar maar. Alsof iemand echt in de auto zit, man. Wat zeg je? Lijkt wel alsof iemand echt in de auto zit. Met al die geluiden, man. Wat hoor ik? Al die geluiden. Ja. Ja. Lekker. De eerste naar binnen. Ja, het ging echt niet meer, man. Nee, ik geloof je. Ik gleed echt overal heen. Ja, ik zag de afstand ook in één keer best wel snel oplopen ook. Ja, klopt. Zijn één stop gaat hem sowieso niet worden voor mij. Ja, ik twijfel nog. Als ik deze nu perfect kan uitrijden, halverwege de race. Met bandjes die niet helemaal naar de gort zijn. Maar hij begint ook al wat te komen, man. Ik voelde net al. Ik ging iets te vroeg op het gas. Oh, jezus, wat een wielspin. Op wat heb je traction control staan? 1. Ja, die penalty vandaag gekregen, Alvest? Geen idee. Jonna nu naar binnen. Yes. Dan gaan we aan de leiding. Liggen jullie dicht bij elkaar of? Nee, 7 seconden of zo. Nee, 7 seconden, ja. Alleen maar omdat ik achteruit ging bij de start. Ja, dat is weird. Robben, jij zei dat? Was jij dat, Robben? Ja. Ja. Dat is wel raar, man. Ik dacht al, wat gebeurt er? Ik dacht dat je niet was of zo. Maar kan het dan ook niet zijn dat je dan gewoon toevallig terug had geschakeld terwijl je dan net zou gaan rijden of wat? Nee. Die is al heel lelijk. Dat ben ik zeker. Ja, Gran Turismo heeft er sowieso een handje van rare starts, man. Ja, dat hebben we wel vaak gehad. Ik heb ook wel eens valse starts gehad. Gewoon dat ik in één keer 3 seconden eerder weg mocht of zo. Ja, lekker toch? Maar je hebt mij hoor je niet klaar. Als je... Hoe heet die start? Dat je, laat me zeggen, zo'n rollende start als je die hebt. Ja.
die auto's op het begin gewoon allemaal rondjes aan het rijden waren. Gewoon allemaal donuts aan het doen waren. Ja, dat hebben we ook sommige auto's dat dan wel hadden en andere dingen. Ja, dat ik heb meerdere malen een keer gehad dat met zo'n rollstart dat dan opeens één auto stilstaat en alle andere auto's daarachter ook. Terwijl alle anderen daarvoor gewoon door blijven rijden. Spannend, smeesje. Wat een spannend. De paadjes beginnen op te raken, vind je het wel? Ja, ik heb een nieuwe man, dus. Ben je al naar binnen, Alvest? Ja, nog niet. Laat je schrakken ook wel. Ik kan nog niet. Ah, geweldig. Eventjes aan de leiding. 30 seconden in de pits. Wat? Ik vergat dat je zelf ook nog normaal moet rijden in de pit. Ja, dat is. Banden beginnen we nu wel echt tijd te kosten ook, hoor. Kijk, best. Ja, die banden beginnen we nu echt heel veel tijd te kosten. Oei, dat is wel een afwegingtje. Livery Smash Rocket. Een echte fan zie ik. Ja. Lekker man. Zelf gemaakt ook of wat? Een beetje van mezelf. Beetje een van beetje van Maggie. Eruit. Ja, die was op een gegeven moment ook alleen maar rechtdoor aan het rijden. Nou, dat is beter dan Robba. Dat zeker, ja. Zie je daar nou, Smash? Ja, dat moet je nog niet afsnijden. En weg. Nou ja, dan denk ik, geef hem maar een seconde straf. Dan compenseer ik dat alweer. Maar dan denk ik het wel anders. Wel een unforgiving baan, toch? In principe. Nee, verschrikkelijk. Wees blij dat we het Noordslijven niet doen, man. Nou ja. Het is wel leuk. Het is wel nou leuk. Ja, zeker. 30 rondjes. Dat is toch wel de lastigste track die er is, denk ik. Nou, ik denk wel, ja. Ook om hem gewoon te kennen, et cetera. Ja, daarom vond ik het jammer dat die pionnen weg waren gehaald, man. Ja. Klein beetje houvast, toch? In plaats van een hele racing line. Ja, je hebt ook best wel slechte breaking points, hier moet ik zeggen. Lastig te herkennen ook.
altijd een seconde nadat hij aangeeft break. Heb ik vaak. Ja, die ligt ernaast inderdaad, ja. Hij begint op dit circuit ook. En nog naar binnen is mijn chauffeur geweest. Ik moet nog naar binnen. Ah, oké. Ik weet het, M&M. Ik weet het. Maar... ik moet wel. Jij gaat voor de one-stop code? Ja, ik ga proberen. Oh, een strik smash. Yes. Oh, ik heb medium bandjes onder. Ik dacht dat je standaard op medium startte. Nee, ik start op supersoft. Ik ben nu nog aan het rijden. Jezus. Maar die beginnen nu wel redelijk op te raken hoor. Nou, je verliest bijna 6 seconden in dit rondje. Ja, ten opzichte van jou, ja. Ja. Ten opzichte van mezelf niet. Weet het? Mijn nieuwe banden was het 1.58. En ik rijd nu 2-2. Je verliest ook veel op KJ en Gunner. Ja, zeker. Maar dat is de bedoeling dat ik dat weer straks goed maak natuurlijk, hè. Ja, nee, joh, blijf maar lekker zo doorrijden. Blijf maar zo doorrijden. Nou, ik heb niet veel keuze als ik wil doen wat ik wil doen. Hij krijgt tenminste wel consistent. Daar ben ik blij mee. Ik heb je laten leven, vriend. Oh, kost. Lekker hoor. Ja, dat had ook voor mij verder geen zin. Maar ik denk, ik ga hem niet weggeven. Ik dacht, hij gaat wel even van zijn gas. Maar... fuck no. Ik dacht dat je me inmiddels wel een beetje kende. Ja. Maar het ging heel netjes, toch? Ja, zeker. Oké, nu zijn mijn banden echt 75% op. Man. Denk je dat je tot 95 kan rijden? Geen idee, nog nooit gedaan. Bluff? Probeer eens aan. Ja, fuck bluff? No. Ding, wat duurt die shit wel lang, man. Ik denk dat we elkaar zo meteen gaan tegenkomen. Dat denk ik wel. Ik denk dat je voor me zit, hoor. Misschien iets ervoor. Dat we tegelijkertijd... erop komen. Ik rijd nu langs de pit. Ja, daarom. Dan ben je al veel... zie je zit al voor me. Oké. Ja, maar ik ga sowieso nog een keer stoppen. Nou, ik als het goed is niet meer dus. Thanks. Hey,
ik hoorde dat de tweede pit altijd toch wat sneller is dan de eerste. Ja, eens proberen mag, zo meteen. Mag het hopen voor je. Ik ga hem uitproberen te rijden. Ja, wat gebeurt er eigenlijk wanneer je banden exit zijn in deze game? Weet ik niet. Ik laat het nooit zo ver komen. Ja, heel simpel, ja. Ik had niet eens getankt bij mijn eerste pitstop, dus ik moet wel zitten. Niet? Nee, ja, per ongeluk gemist. Oh my god. Rookie mistake. Hoe met die tank toch automatisch en dan kun je hem toch annuleren, dan heb je hem geannuleerd. Ja, ik denk het. Druk, denk ik. Ja, ja, precies. Weet je nog op Monza Alvis, toen jij zonder benzine kwam te staan? Ja. Yeah. Ik had gewoon niks zien in mijn beeld staan, dus ik raakte gewoon vanuit cockpit view en daar zal ik het daar wel zien, maar dat staat er niet op. Nu heb ik het er wel allemaal op staan. Informatie. Ja, ik ook. Hey, is het trouwens nou zo dat alle Formule 1 races dan op stop zijn gezet en alles vervangen met Gran Turismo, of hoe zit dat precies? Nee, als 7 uitkomt, dan begint ook een nieuw Formule 1 seizoen. Dan moeten we gewoon op andere dagen rijden. Ja, maar dat Formule 1 nog steeds PC is, toch? Ja. Dan? Ja, ja. Geweldig. Hoe zit dat met Formule 1 dan? Wat voor auto's kiezen we dan? Rijdt dan iedereen in een Mercedes of zo? Nee. Iedereen rijdt in een zelfgekozen auto, maar ze rijden allemaal even hard. Ah, oké, dat is wel leuk. Ah jee, als je ook gewoon eventjes wat rustiger rijdt. Beetje samen rijden, of? Jazeker. Ja, vriend, het gaat al wat moeizamer, man. Dus ik heb niet echt keus. Koos komt alweer dichterbij. Ja, die hou ik wel bezig. Dat is geen probleem. Ah, wacht, jij rijdt nog. Maar, ik ben kwetsbaar, man. Dus als je even doorrijdt, dan zien we zo wel. Ja, mijn mannen beginnen ook alweer langzaam. Zit naar de tweede pitstop te smachten. Echt, no way. Je hebt supersoft gepakt dan, of wat? Nee, geen eens. Soft. Die supersoft, daar hou ik het echt maar 5 rondjes op vol. Ik ben heel slecht in tie op, ja. Ik doe gewoon alsof het niet bestaat en ik rij gewoon lekker door. Ik denk dat ik nog 2 rondes ga rijden en dan ga ik nog een keer naar mediums. Stop je ermee? Dan stop ik mee. Nee, dan ga ik over naar mediums en dan, dan rijd ik hem uit. Maar ik reed heel consistent eerst op die medium en nu is het echt, je ziet het echt, die rondetijden, dus telkens 1 seconde verlengd. Ga je er wel hard doorheen, man? Ja, man. Moet je dan niet nog harder gaan? Ja, nee, maar ik bedoel, anders red je, anders moet je weer naar binnen. Ja, ik zou nu naar binnen willen. Maar die 14 rondjes op inzet banden, dat wordt toch allemaal moeilijker soms. Beter nu nog een beetje doorrijden. Dan pakken wij gewoon allebei hard, toch? Dan, ga ik er niet meer door. Ik heb ook, vorige race pakte ik soft voor mijn tweede band. Ik heb nu wel echt expres medium gekozen hoor, anders hou ik het echt niet uit. Nou, ik denk dat ik volgende race hard en medium ga. Ik heb niet echt veel keus. Zo. Ja, ik ook. Ik begon op medium en ik heb super soft als tweede gepakt. Ook echt de domste keuze, maar goed. Ja, ik merk het verschil niet heel erg tussen soft en super soft. Nee, want hoe lang rij jij nou op softs? Qua banden?
Ik rijd nu op medium. En ik heb tot met lap 8 heb ik op soft gereden. Ja, oké. Maar mijn medium banden die zijn nu weer voor 50% ongeveer. Dus ik wil gaan pitten, maar ik weet dan echt een probleem gekomen na het spannen. Dus... Hey, is het geruststellend dat ik nu ook ga pitten? Had het even eerder gezegd dan. Ja, volgende morgen misschien. Oké, dan pit ik vol. Waar ga je heen? En welke banden? Ja, ik moet wel hard, man. Want ja, die minis heb ik al gebruikt, toch? Ja, je kan toch niet twee keer dezelfde pakken? Ik neem aan dat hij dan gewoon net zo kapot is, toch? Nee, je kunt wel naar midden. Dan krijg je gewoon een nieuw setje, volgens mij. Ja, je kan gewoon dezelfde pakken. Maar je moet één keer gewoon een andere compound hebben, that's it. Ja, en dan mag je het zo vaak pakken als je wil. Jezus. Welke track is volgende week eigenlijk? Weet ik zo niet aan mijn hoofd. Dat in het document wel. Volgens mij Oostenrijk, Red Bull in. Ja? Oeh. Nice. Alright. Hyped. Ja, ik ga nu echt naar binnen, man. Yes. Ik ga niet. Moet je ook nog tanken? Nee, toch? Ik weet niet. Ik heb net wel gewoon helemaal vol bijgetankt. Ik weet niet of... Ja, je moet nog een keer tanken. Volgens mij misschien nog een beetje. Kijk, we zitten nu 17. Dat is nog 13 rondjes dan. Ik weet geen zoveel. Ja, maar er staat ook zo'n heel klein kristalletje boven je meter. Wat aangeeft hoeveel benzine je ongeveer nodig hebt. Als ik het goed heb gezien, hoor. Anders. Je moet wel uitkomen met je benzine, want anders kom je echt gewoon stil te staan. Ah, dat wist ik niet, man. Oh ja, klopt. Het gelijk staat een sterretje. Ja, een sterretje. Ja, een diamant, lief. Maar dat wist ik niet, man, dat je de nieuwe set zou krijgen dan. Ik hoop dat ik voor je eindig, man, want dat laatste rondje ging ook niet zo goed. Nee. Kijk, ja, volgens mij meet hij hem zo precies uit. Ja, gewoon even van het gas. Geen probleem, man. Welke auto rijd je dan? Mercedes, AMG, nog wat. Geen idee. Ik ben nu weer die banden aan het slijten, joh.
Sorry, Gun Devil. Wat is er gebeurd, Cavare? Ja, ik was op een gegeven moment iets te ver in de bocht. Wow. Dus jammer. Dus zet je banden erop. Kan je. Hey, anders dan pitch gewoon even één keer extra, toch? Dat is goed. Ah joh, dat is leuk. Ik hoop nog steeds op een foutje van Koos, man. Yeah. Ja. Ik zit nu in een heftig gevecht, dus het zou zomaar kunnen. Ik ga toch niet zo meteen gelapt worden door Jonna. Mijn banden helemaal kapot gereden. Ah, damn. No way. Je zet de pressie er goed op, Alvist. Ja, ik had hoop vooraan mee te zitten, want ik heb met deze auto met BOP 1.55 gereden en ik raak het niet. Ach ja, je hebt in ieder geval het geluk om met mij te rijden hier nu, man. Maar rijd dan wel met de Tiowa. Ja. Dit is altijd het verschil, man. Ja, het was gewoon de kwalificatie rijden. Dan weet ik hoe ver ik kan gaan. Dit race maakt het niet zoveel uit. Ik weet niet wat het is, alleen op een of andere reden vind ik deze game dan toch wel makkelijker zonder racing lines rijden dan zoiets zoals Formule 1. Ja, omdat je hier meer de tijd hebt, hè? Ook, zeker. Kerel, ik ben benzine aan het sparen. Terwijl ik in gevecht ben met Gun Devil. Dat is echt kut. Ja, we hebben balance of performance aan, Dr. Anger. Thanks, Smash. Jullie rijden echt al heel lang achter elkaar, of niet? Koos en Gun Devil. Ja, hij komt me niet voorbij. De streamer er niet vanaf rijden, denk ik. Hij is wel sneller, maar... Ja, ik ben van 30 naar 16 seconden gegaan, man. Dus Ja, maar ik rij in Engine Mode 3. Oh, man. Dus dat is hele laag fuel. Ik kon lastig inhalen met deze track, moet ik zeggen. Ja, je moet wel bepaalde momenten uitkiezen inderdaad, ja. Volgens mij moet Gun Devil nog naar binnen, dat weet ik niet. A silent treatment. Ja, hij zit wel in PlayStation chat.
Nou, die DNF die komt wel dichterbij. Ja. Wie? Zwaar, hè? Ja, maar ook de bocht waar we nu naartoe rijden vind ik echt verschrikkelijk. Ik weet gewoon nog steeds niet hoe dat ik die goed moet pakken. Ik rijd er altijd half overheen, man. Ja, ja, het is echt sure. Het is een moeilijke trek, man. Ja, maar wel legendarisch, dus ik wilde hem er echt bij hebben. Ik heb alleen echt altijd op mijn audio niet meer in sync gaat lopen nadat ik een lange tijd online ben. Dus ik hoor nu echt letterlijk mijn gear changes gewoon een seconde later. Dat had ik vorige week ook op het einde. Dat is irritant, man. Ja, dat is echt super kut. Op dit spel spelen zonder geluid, dat is ook kut. Ja, vooral je schakelt ook op engine geluid, weet je wel. Ja, exact. Wat gebeurt er als ik met een penalty van 1 seconde over de finish ga? Word ik gewoon bij opgeteld, toch? Ja, volgens mij wel. Ja, volgens mij krijg je dan wel een extra penalty. Volgens mij krijg je dan 5 seconden of zo. Het wordt sowieso afgerond. Naar een heel hele seconde. Hey Alvis, als ik even mijn penalty wegdoe, hè? Blijf je dan eventjes achter mij rijden? Hey, jij zit in de sales, of niet, hè? Piet, verdediging in de bocht door er traag door te gaan dat ik er niet voorbij kan. Dat is het eerlijkste. Anders, ik raak er sowieso voorbij als nu. Of dat je nu vertraagt of je rijdt de finish over. Blijf vertellen. Oh, wat. Stop it. Maar ik zal erachter blijven. We zullen er een eerlijk gevecht van maken. De voorrang geraken we er toch. Nee hoor, zeker niet. Lekker zoeken, maar. Oh. Dat was weer eigen fout. Daar ga ik niet op echter. Alvis! No, Michael! That was not right! This is motor racing. No, Mikey, no! Mikey. God damn it. Hey, maar hoe zit dat nu? Is hij nu weg, die massief? Ja, lijkt wel op, hè? Echt waar? Poesies. Ja. Echt waar? Ja, heel eerlijk. Het hele seizoen werden wel echt rare beslissingen gemaakt, man. Ja, maar dit is de eerste race director die eindelijk de bal in zijn lijf heeft voor het eerlijk te laten verlopen en hij wordt buitengebonjourd. Het hele seizoen is er wel echt vele rare en niet consistente beslissingen genomen. Ja, maar hij staat er toch alleen voor? Dan heeft hij toch of echt niet... Of mag die anders overroelen? Als het maakt ook niet zoveel uit. Elke beslissing die hij in de laatste race had gemaakt was controversieel geweest. Nou, ik denk als hij 5 rondes had laten doorrijden. Weet je wel? Dat wat de mogelijkheid was. Dat was eerlijk geweest. En ik denk dat Hamilton dan ook gewoon had gewonnen, hoor. Het is heel krom, man. Want op basis van het seizoen had Max het Verstappen het sowieso wel verdiend. Maar die laatste race, ja, dat is gewoon... Hey, maar kijk, maar qua die banden, Verstappen van band wisselde, die vraag is, er zijn radioberichten van, dat die vraag ook aan Hamilton heeft gesteld. En Hamilton dat heb ik ook gehoord tijdens de race. Maar bij de race kon ook niet, want dan verlies je trackpositie. Dat kon ook echt letterlijk niet. Maar als hij een rode vlag had gegeven, dan hadden we nog 5 rondes gereden en had Hamilton ook nieuwe banden gehad. Ah, zo droge vlak, in plaats van safety car. Ja. Ja. Oké. Dat was wel het meest eerlijk geweest, maar dan had Mercedes was gewoon sneller, dus dan had Hamilton ook gewoon gewonnen.
Oké, ik zal het zo stellen. De straf in Groot-Brittannië. Ja, was nee, hij evenredig? Ja. Nee. Nee, ja, er is ook een grote fout gebeurd. Ja, vind ik wel. Dat is van de stewards en niet van Michael Masi. Ja, true. Ja, maar dan kan hij toch overroeren als hij toch de basis niet van die hadden het. En had hij niet, volgens mij. Ik weet niet hoe dat zit, dus dat durf ik je echt niet te zeggen, Alvis. En wanneer begint het nieuwe seizoen eigenlijk van Formule 1? Maart? En wanneer komt die Netflix documentaire? Vlak daarvoor vaak, februari. Ai! Ja, klaar man, kut. Hey, welkom bij de club man, mijn auto is echt helemaal totaal los. Ik wist ook niet eens dat je auto gewoon kon laten repareren daar. Ik moet gewoon weer de pit in. Ja, ik zeg gewoon. Nou, Koos. Ja? Ik hoop je zo meteen ergens een gripak te zien, man. Oh. Ik hoop het niet. Hey, Smash. Oh, nee! Er zijn een paar delen kapot, hè, van mijn auto. Oh. Ik zal denken. Wat kut. Als je gewoon eventjes rustig aan doet. Kut. Als je mij even binnen gaat repareren, dan kan ik niet beloven dat ik op je wacht. Wat is er gebeurd, Koos? Ik spinde. Oh. Nu al? Ik kan gewoon niet harder. Nee, het was een momentje overstuur gewoon, maar ja, het is wel kut. Ja, ik heb het ook echt al zwaar nu, man. Die banden. Ja, die van mij zitten nu op 30%. Ik ga verdedigen, hoor. Ik ga verdedigen, hoor, met deze snelheid. Oh, wat naar, zeg. Ja. Hoort er ook bij. Hé, hey, ik kan je niet overkopen, Smash. Nee. Wat dacht je van een, ja, wat vind je leuk? Ik werk niet in Krijl op winnen. PlayStation 5, dus, Ik heb nog PlayStation 3 hier liggen. Nee, okay. Hey, Smash, dat je het is tussen van fanatiek. Ja, nou ja. Zo'n, wat is het, sport, DD-sport of zo, ik weet het ook niet. Jij, direct drive? Ja, waarom niet? Denk je dat ik mijn polsen breek? Ik denk dat je in één keer de snelste gaat zijn. Nee, maakt niet uit. Maar ik dacht, zo kunnen we nog een beetje racen. Ja. Oh, kut. Bijna hetzelfde. Flag. Nou Koos, toch? Ik heb over de Formule 1 gesproken. Ik zag ook dat Mercedes een geheim akkoord heeft gedaan bij de FIA. Ja, ik vind dat zo bizar elke keer dat je die geheime akkoorden mag afsluiten. Ik vind dat zo maar weird. Is het geheim als iedereen het weet? Nee, want Ferrari weet nog steeds niemand. Hey, ik kan je nou toch gewoon inhalen? Ik ben toch gewoon onzichtbaar nu, of niet Koos? Ja. Kijk, Verstappen heeft die boete gehad dat hij de auto heeft aangerand. Hè? Ja, 50.000 piek. Verstappen rijdt met Red Bull. En dingen rijdt met de rest met Ferrari en Mercedes en McLaren. Hoe gaat het mij vertellen hoe dat Verstappen weet, of andersom, een of andere rijder, wat er afspeelt bij een andere auto? Leg mij dat je auto, dat die dat weet exact op de plek waar die moet gaan kijken of wat er ook is. Ik ben aan het racen, Alvis, dus ja, niet nu. Nou, Koos, man. Ja, nee. Wat vind jij ervan, Koos? Zeg het eens. Ja, hoe kan dat nou? Leg het eens uit. Kan je het eens tekenen? Je wil ondertussen gelijk die auto overheen, joh. Yeah. Oh my God, 17 seconden, man. Ja, ik weet het. 17 maar pilsjes. Gaan we zien wat er eindigt. Wat schip straalt. 17 pilsjes. Ik heb wel last te krijgen van mijn banden nu, hoor. Ja, ik krijg elke keer die blue flag ding boven mijn hoofd. Kut, man. De tweede keer uit de chicane spin, man. Dat worden... Hier langere ritjes. Lange
misschien. Ah, nee, alsjeblieft, nee, geen penalty. Dat is nee. Ja, godverdomme, toch wel. Ah, elke keer bij diezelfde bocht ook. Ja, misschien moet je dan een keer anders doen. Slim. Scherp. Ja, probeer gewoon mee te denken. Ja, nee, snap ik, man, thanks. Je reed op supersoft. Ja, en ik had net niet genoeg benzine mee. Want mijn plan was eigenlijk om nog twee keer te stoppen, maar toen dacht ik, ah, laten we nog maar even racen. Ja. Maar die traction control die was ook automatisch veranderd, toch? Omdat wij nu online racen. Omdat het... Nee, volgens mij staat het standaard gewoon op 3. Ah, oké. Kun je zelf aanpassen. Kan je tijdens de race ook gewoon aanpassen. Nou, goed dat je het zegt trouwens, want ik ga hem even op 1 zetten. Godsamme. Een overrijde bocht. Nou, als je al last hebt van wheelspin en shit, dan zou ik hem niet op 1 zetten als je de hele tijd op 3 hebt gereden. Nee, ik heb 0, man. Oh, oké, okay, ja, dan is dat wel handig, ja. De snelste ronde is gewoon een extra punt, toch? Of niet? Ja. Oeh, oké. Okay. Daar gaan we voor. Even kijken. Zit er achter mij van de leiders? Ja, dat ben ik. Ja. Nou, dat heeft... Trekt een stuk naar rechts. Even naast, hoor. Je bent toch geghost, dus... Yes! Ik ga er maar voorbij. Ja, bedankt. Ja, dat was het. Ben je eraf? Ja. Yeah. Yes! Nou ja. Zal ik wachten? Zalig deze reactie. Nee. Ja, ja nee, ik wou het zeggen. Sorry, dit is niet een sportieve, dit is niet zo. Heel kinderachtig. Het spijt. Maar, zie het positief. Ja. We kunnen nu wel een beetje race tegen elkaar. Ik had mijn verwachting al niet al te hoog gelegd naar de eerste ronde. In dit spel. Maar, alleen in dit spel? Voornamelijk in dit spel. Ja, ik zit zelf nog steeds met die penalty aan mijn book smash. Waarschijnlijk onder de 50. Ja. Ah, oké. Okay. De mensen die de hele tijd penalties pakken. Welke bocht pakken jullie die? Ja, je hebt zeker een racelijn, neppe gamer. Je hebt zeker een racelijn. Die mag niet aan tijdens de race. Maar die kan je uiteraard wel aanzetten tijdens het oefenen. Ze hebben hier ook in deze game een mode, dat heet Circuit Experience. En die leert je een baan rijden. En daar heb je best wel veel aan. Bocht waar je nu naartoe rijdt trouwens, Keus. Ja, die is heel kut. Ja, daar spin ik ook heel vaak. Ja, die experience is echt vet. En ik krijg er veel experience voor als je goud behaalt. En dan heb je die Hamilton bro. Ja, de Hamilton Time Challenge. Ik play even alle kanten op. Ja, ik... Pas op. Nee, coast. Heb ik gedaan... heb ik op zilver al. Circuit. Het moeilijkste was...
Noordslife op goud krijgen. Ja, experience. Ja, die heb ik niet gedaan. Echt, die ga ik ook niet doen ook. Misschien in de volgende klant Rismo. Bij mij wel. Win-win. Ah, tof waardje. Vooral in donker. Ja, dat hebben we ook gedaan, toch? Ja. Toen waren al die boeren erbij, volgens mij. Ja, ja. Die tukkers. Of ja, die hadden de Achterhoek. Zin in, maar... Ja, toen niet meer. Ze hebben niet uitgereden. Devil je voorbij. Oh ja man, dat was een mooie battle. Zat je eerst een stoer te doen naar mij? Nou mijn pap, die redde het niet man. Maar Gundevil die rijdt een flink tempo hoor. Ja, ik zie het ja. Ook voor mij is het al final lap, joh. Maar hij zit niet in de Audi, toch? Kunt even. Nee, hij zit in een Porsche. Ik wil altijd. Sorry, in deze chat. In deze Audi chat. Nee. No way. Hoeveel zit Kunt even nu achter je coach? 5. Beste, Jona. Dank je. Mooi, man. Ach, beste. Bedankt. Mooi rap. Oh, het had zo'n goede race kunnen worden, Jona. Nou, ja, inderdaad. We hadden gelijke pace ongeveer. Zonde. Ja, dat is wel jammer, man. Voor maar uit de smash. Weer precies een uur. Ja, ik reken dat zo uit, hè? Ja, vorige week ook wel precies op het uur. Kijk die smash in die cavalry gaan. Nou, Drag Race naar start finish. Nee. Nou jongens, je hebt nul penalty smash. Nul penalties gehad. Koos en Jan ook trouwens. Ik wou dat zeggen, ik heb toch ook geen penalty gehad? Ik wou dat zeggen. Lekker, weer een podium jongens. Hatsjeke daar. En weer een één stopper. Weer een één stopper. Fucking hell. Sick hoor.